De vastelavondsfreund die is gestart. Enerzijds omdat we daarmee hopen een hoop lui aan ons te binden die samen met dus nog intensiever de vastelavond willen gaan vieren. Aan de andere kant is het een redelijk lichtdrempelig bedrag wat we als bijdrage vragen aan de lui. Om daar met meer dingen als dat van nu mogelijk te maken, met name in die weken voor de vastelavond. Dat doen we samen met een hoop tempeliers uiteraard, maar dat doen we dan even met meer dan 150 burgermedewerkers. Zijn we actief, met name voor de lui die niet vastelavond kunnen komen vieren, maar dan gewoon voor het vastelavondsgevoel voor brengen. En met name voor die activiteiten om die meer en nog intensiever te maken beleven voor de luikers. Daar hebben we weer het gebeuren rondom de vastelavondsfront voor opgericht. Ja, met Oscar hebben de tempeliers een hele slimme tempelier weer binnengehaald. Dat was inderdaad aan het eind van december. We stonden daar aan het buffet. We hadden 5 uur alleen maar putjes bier gedronken en toen zei hij: jongens, dat je met en help je mij om de actie van vastelavondsfront onder mijn streep bekend te maken. En natuurlijk zagen al die oud-stadsprinsen, natuurlijk Oscar doen we dat. En dat hebben we ook gedaan. Sterker nog, alleen vandaag al, ik noem even de namen op: Mark Stoffelen, Pascal de Boer, Marilou van den Hof, Tanja Olivers. Dat zien diegenen die vandaag al hebben ingeschreven als vastelavondsfront. Die zijn nog al voorgegaan. Ik krijg zo een sms van Han van den Akker, een van de voorgangers. Ik zei Luc Schoenbroed, ook een van de voorgangers. Die doen al met, maar ik heb ook gehoord de ganse uit Stadsprinsen-sociëteit zien van de partij. Ik ben een van die 150 lui in Maastricht die vrijwillig meewerken bij de Tempeliers als burgermedewerker. Dat doe ik al een jaar of 3, 4. En wie hoort van deze actie, dacht ik meteen, hé, daar moet ik bij zien. Want sowieso natuurlijk het ondersteunen voor de vasteland voor lui die dat niet zo kunnen vieren, wie ik dat vanzelfsprekend vind ik een goed idee. Maar ik ben al jaren steunpilaar dan met aan de particuliere actie en ik denk, dit is een heel vriendelijke, liefdrempelige manier om in te stappen voor 3,33 per maand. Als het een beetje lukt, dan kun je dat gemakkelijk missen. Dus ik denk, daar wil ik bij zien, daar ga ik met. Als de vastelavondfront is, dan krijgt hij neven het gevoel dat ze bijdraagt aan een goede, nog betere Maastrichter vastelavond. Ze houden zich door het ganse jaar heen op de hoogte middels e-mails, nieuwsbrieven over wat reilt en zeilt binnen de Maastrichter vastelavond en binnen de Tempeliersfamilie. Daarneven in het 5e seizoen, dus dat zijn de weken voor de Maastrichter vastelavond en tijdens de vastelavondsdag zelf, zal het geer op gezette tijden, dus geer als vastelavondfront, zal het op gezette tijden korter bij dat gevoel, korter bij de hooglustigheid en daarmee korter bij de Maastrichter vastelavond gebracht worden. Wie dat gaat uitzien, daarvan zou ik zeggen, dat mag je zelf gewoon ervaren. Ja, als jong van Maastricht, geboren en getogen met een pa van Sint-Pieter, de man van Borgharen, kom ik gemiddeld gans uit de midden. En dat is ook terug te vinden in mijn bloed en in mijn hart. Voor Maastrichter taal, de Maastrichter cultuur en natuurlijk voor de vastelavond. En ik wil dat heel graag doorgeven aan mijn kinderen. En hopelijk ook aan mijn kleinkinderen en alles wat daarna komt. Want het is toch een van de chicste dingen wat we in Maastricht hebben en wat Maastricht maakt. Dan zou ik even aan Ton willen vragen als hij hier even heen komt. Samen met Paul. Want Ton heeft zich vandaag aangemeld als 22e vastelavondsfront. Dat kost weer niet ongemeen voorbij laten gaan. Dus we hebben tegen Ton gezegd: Ton, schuif alsjeblieft aan. Neem de plaats, dan maakt hij formeel, zodat iedereen het ziet. 2 keer 11, 22 als 22e vastelavondsfront. Mag ze een handtekening zetten. Dit is het begin. Ik hoop dat je allemaal meedoet. En dat je zeker als je zo meteen naar boete loopt als Persian Peoples, minstens 11 erbij zien. En als de rest dat nog aanvult, dan maken we er samen een chique avond en een chique vastelavond van. Kom on.